Daan, hij stond laag, hè, 13. Ja, oké, Ruud. Ja, ga! Woe! Ja! En met op het bord, hè, zeg ik hoor. Nee. Mooi, Menno. Onder. Ja, let op, hè. Let op voor elkaar, hè. Oké. Ja, mooi, Ruud. Oké, Ruud. Ja, en opbouwen. Oké, zoek je man op. 9. Kom op. Zoek je man op. Druk op de kaart. Ja, stap uit, hè. Ja, prima, Menno. Ja, mooi. Kom maar. Is niet. Ja, oké, Bram. Plakband, hè. Prima. Rond hem daar, Bram. Ja, mooi. Heb je hem? Ja, ik heb hem.